Goedendag, mijn naam is Jenna van der Ruiter. Welkom bij mijn vlog. Vandaag bespreken we het actuele thema, het KB-virus. Dit virus is in een korte periode snel verspreid over de gehele Benelux. Vandaag zit ik hier naast Harman. Harman is de Food Quality Lead bij de Ruiter. Harman vertelt straks meer over de achtergrond van het virus. Maar we schakelen nu eerst over naar Jonas, die bij een aangetaste kast staat van het virus. Jonas, kun je ons laten zien hoe het daar aan toe gaat? In december 2019 zagen we het eerste bedrijf in Zuid-Duitsland met het KB-virus. Dan bleef het vrij lang stil, maar in juni kwamen de eerste symptomen op een bedrijf in de Benelux. Het ging stilaan met een paar bedrijven dat het toenam waar het virus kwam, maar die vlek werd steeds groter. En nu, eind juli, begin augustus, zien we dat het op heel de Benelux voorkomt bij verschillende bedrijven. Een uitbraak in de serre begint meestal met een paar planten zoals deze, verspreid over de serre die de symptomen laten zien. Maar van daaruit kan het vrij snel gaan en verspreidt het zich over heel de serre. Maar daar vertelt Harman jullie zelfs meer over. Harman, kun je iets vertellen over het virus en hoe het zich verspreidt? Ja, het heet het KB-virus, dus het Cucurbit aphid-borne yellow virus. Dus het is een virus dat overgedragen wordt door aphids, door luizen. En het veroorzaakt geelblad. Het virus is al jaren bekend, dus het is niet helemaal nieuw. En alleen in Nederland duikt het nu extreem veel op. Dan zien we hoe komt zo'n virus dan de kas binnen. Het komt met luizen mee. Luizen kunnen wel 5 tot 10 kilometer vliegen, afhankelijk van hoe hard het waait. Dus luizen kunnen het overal oppikken in de buurt. Dat kan ook een buitengewas zijn en ook verder weg. We zien in heel Europa op het ogenblik dat de luizendruk gewoon hoger is en dat er ook meer virussen zijn, ook in buitengewassen. Dus niet alleen in binnengewassen, maar ook in erwten bijvoorbeeld. En dan denkt u van, ja, maar ik heb niet zoveel luizen. Dat kan. Het hoeven ook maar een paar luizen te zijn die binnen zijn gekomen. Die nemen het echt uit de floem, dus echt de plantensap nemen ze op in hun lichaam en dan gaan ze verder. En dan is een beetje de vraag, kan het ook door andere insecten? In theorie kan dat. Je zou bijvoorbeeld ook wantsen, die zuigen ook echt. Over witte vlieg zou het nog kunnen. Daar is in Brazilië bijvoorbeeld onderzoek naar gedaan dat het ook in Brazilië door witte vlieg wordt opgenomen. Dat is dan een iets ander type virus, gerecombineerd noemen ze dat. Maar dus het zou theoretisch ook door witte vlieg overgedragen kunnen worden. Of het dan ook overgedragen kan worden met de handen of via het water, daar is gewoon weinig over bekend. Het is echt een luizenvirus en niet mechanisch overdraagbaar. Okay. Het is ook altijd wel goed om gewoon te zorgen dat je schoon en netjes werkt. Ja. Maar dat is, het is vooral een luizenoverdraagbaar virus. Hoe is het virus te herkennen en wat zijn de symptomen ervan? Ja, het virus veroorzaakt vergeling van het blad, net zoals bij magnesiumgebrek. En dan ga je kijken wat is het verschil tussen magnesiumgebrek en een virusaantasting. Bij magnesiumgebrek wordt echt magnesium uit het blad gehaald, blijft het blad eigenlijk gewoon vlak. Dus echt, het wordt eruit gehaald. Als je virus krijgt, dan krijg je toch vaak dat die luis erop zit en die plant een beetje gestrest raakt. En dat het blad niet helemaal vlak meer staat, maar een beetje gaat bollen. Dat is het verschil. En je ziet ook vaak dat magnesium gaat rustiger omhoog, die vergeling in een gewas. En met een virus is het vaak zo dat het toch, bijvoorbeeld na een weersovergang, dat die vergeling sneller gaat. Dat is eigenlijk een groot verschil. Dat is eigenlijk het belangrijkste verschil, dat het wat sneller gaat en dat het wat geler wordt. Moet er nog iets bijzonders worden gedaan aan het einde van de teelt? Nou, preventie is het allerbelangrijkste. Ja. Zorg dat er geen luizen de kas inkomen en dat ze ook niet overleven in de kas. En het vervelende van luizen is dat ze naar buiten kunnen vliegen en weer terug kunnen komen. Ja. Dus zorg ook dat het om je kas heen, dat het daar schoon is en luisvrij. En zorg ook dat je dan vangplaten ophangt of gele vangbakken, zodat je goed snel kan zien dat er luizen binnenkomen. Dat je ook direct actie kan ondernemen. Zodat je kan spuiten, want een luis, we weten uit de literatuur dat die gewoon heel snel toeneemt. Maar ook dat het virus aan het begin veel meer effect heeft dan als het gewas halverwege is. Dus eerder ingrijpen zorgt ervoor dat die opbouw gewoon veel minder snel gaat. En dat we gewoon die luizendruk zo laag mogelijk moeten houden. Dat is het allerbelangrijkste. Oké, belangrijk om te weten. Bedankt Jonas en Harman voor jullie interessante informatie. En dan zou ik zeggen tot snel. Oké, graag gedaan.